Ja. Juni 1997, mama's eerste zoon. Zij was zo tevreden zeg, papa was ook bij, zo blij dat ik geboren ben. Klein feestje bij ons thuis, iedereen stond rondom mijn bed. En toen werd ik 6, ging naar de basisschool, eerste klas. En ik kreeg ook mijn eerste telefoon, was toen nog die Nokia. Maar ik was zo blij, kreeg ook nieuwe Nike's erbij. Voel me de shit op het schoolplein. Was beste vriend met 2 boys van mijn buurt die in mijn klas zeten. We gingen met de hele buurt samen voetbal spelen. Vergeet niet de tijden toen we nog stoute dingen deden. Herinner toen we in een winkel kleren gingen stelen. We werden opgepakt. Het is echt geen grap, we renden naar buiten. Maar het kwam niet uit op ons gemak, met politie erbij. Was fucked up, met de tijd gingen al de jongens verkeerde kant op. Ik wil positief blijven, ik wou mijn ouders blij maken. Maar alles ging mis toen papa zijn baan kwijtraakte. Moet huur betalen en andere vaste lasten. En papa heeft weggelopen en ons achtergelaten. Ik belde mijn mattie op, yo, hoe zit het met de doop? En daar sta ik met 13 jaar, hash te verkopen op school, had geen andere keuze. Ik was fucking broke, niemand kan me helpen, want ons allemaal zit in nood. Je ziet me lachen, maar de stress draag ik bij me. En sommige dagen ben ik depressief. Ik schouw mijn tranen en ik wil dat ze verdwijnen. Maar dat gebeurt helaas niet. Mama zei, blijf gefocust, al die doe je best. Maar in elke klas, op iedere school, had ik verbest. Wegens mijn gedrag moest mama wekelijks naar school komen. Maar kijk ma, ik begon niet te rennen achter mijn dromen. En zit nu op de MBO theaterschool. Voorspelavond op stage te rappen voor een groot, oké, niet zo groot, maar een klein publiek. Ik wil graag acteren en ook bezig zijn met muziek. Al mijn energie investeren in creatief zijn. Wil zo graag entertainen, maar ook educatief zijn. Mag ik liefde van jou lenen? Wil niet meer zo agressief zijn. Ietsjes positiever leven en minder negatief zijn. Ik heb een plan, ik heb een visie. Ik geloof in mezelf en mijn inspiratie en sta niet achter religie. Want het leven is zo voorbij en het is zo voor mij. Ik wil mijn doelen bereiken op een jonge leeftijd, zodat ik van het leven kan genieten voordat mijn tijd voorbij is. Wel af van alle lastige gedachtes. Mijn hoofd is heet, zie de vuur in mijn ogen verbranden. Maar het is wat het is, het kan niet anders. Was geboren met niks, dus nu ga ik voor alles. Woe!